During the Olympic Winter Games in 2018, the Netherlands have shown that they are masters on the ice. 20 medals were brought in by the Dutch athletes, 11 by women and 9 by men. Being part of this legendary Dutch success is the goal of Nicole Peeters, a 24-year-old speed skater from Breda. She started ice skating when she was 7 years old and throughout the years worked herself up to become a professional ice skater who participates in national competitions. She considers it a big plus that ice skating is one of the few sports that has leveled the playing field between the genders. Het is nu bijvoorbeeld als wij trainingswedstrijden rijden, dan loten ze eigenlijk. En waar ze dan op loten is op tijd. Dus het is niet zo dat, dat ik altijd tegen vrouwen moet rijden. Bij trainingswedstrijden is het wel zo dat ik af en toe ook tegen mannen rijd die dezelfde snelheid rijden. Gaat het om echt officiële wedstrijden zoals gewestelijke kampioenschappen, dan rijd ik wel alleen tegen vrouwen. Maar is het zo'n echt een trainingswedstrijdje, dan rijd ik ook wel eens tegen mannen. In 14 years of her sport career, Nicole never had the impression that she is treated like a lesser athlete because of her gender. However, one difference between the sexes seems to persist. It is that men are physically stronger than women. Experts argue it is not that black and white. Although men tend to have greater muscle mass, women tend to have a higher stamina. Nicole's coach, Marnix van Beuzenkom, knows how to use those differences to each athlete's advantage. De trainingsvormen zijn vaak hetzelfde. Dan doen we bijvoorbeeld stijgerroens en dan rijden we 200 meter, dan doen we er 3 van. En zowel de heren als de dames doen er 3. Maar daarentegen, de heren zijn vaak ietsje sneller, dus die rijden dan iets sneller en iets eerder klaar, maar de vorm is hetzelfde. As a result of these physical differences, women only skate 3 and 5 miles in competitions. Men do 5 and 10 miles. Ik denk dat vrouwen het ook wel kunnen. Maar het is vooral namelijk fysiek, omdat mannen waarschijnlijk de 5 en de 10 kilometer iets beter kunnen behappen dan dat vrouwen dat doen. En voor de rest denk ik dat het vanuit nature een beetje zo gegroeid is. In many other sports, for example football, men tend to get more media coverage and gather bigger crowds than the women. For Dutch ice skaters, it seems that the interest of the public, regardless if the men or women are skating in competition, is the same. Als je een vergelijking maakt tussen Sven Kramer en Irene Wüst, zie je dat beide evenveel aandacht krijgen. Het gaat voornamelijk om de prestatie die je levert, de aandacht die je krijgt en niet echt om welk geslacht dat je bent. Als je kijkt naar bijvoorbeeld voetbal, zie je dat alleen de mannenwedstrijden worden uitgezonden. Bij schaatsen is dat niet. Dus zowel de mannen als de vrouwenwedstrijden worden uitgezonden en die krijgen evenveel aandacht.